Lekker hè, sambuca en dropshots. Hè? Lekker hè, Daffy? Kijk hier nog een. Kijk. Sambuca, een dropshotje. Daffy, heb je nog een dropshotje? Ik heb alles gehoord hoor. Hè? Daffy, moet je nog een shotje? Daffy, ben je wakker? Hè? Moet je nog een droppie? Nee. Nee, een shotje, sambucaatje. Meisje. Nou, laat het schade. Wat zie je? Heb je geen tanden in, schat? Wie, jij wel? Ja. Hè? Moet ik koffie voor je maken? Uh, Moet je een sigaretje? Ja, maar niet in bed roken. Heb je nog wat uit de hoek hoor? Ja, oude muts. Ach, Daffy en Anita. Oh, dat zet ik even op YouTube, hè? Nini, geef ze maar een kusje. Je hoeft niet meer naar huis. Je blijft bij mij liggen de hele nacht. Oké. Nou, wel trust, hè, meiden? Je slaapt op de bank. Ja, oké. nee, ik moet zo van de oma. Wat? Oma? Oma? Oma is al lang geweest. Die heb je al lang zien leggen, man. Oma zegt, laat hem maar leggen. Hé, doei.